deze hoef ik geen eten. Nee, dat is een... Wat vind je hem hiervan? Mooi kopje erop. Hè? Ja, dit hier in de veiling? Ja, dit is wat fout. Maar dan maken we even niet in haar. De kaarten binnen we had. Hè? Ja. Ja, dit is hier luxe. Maar ja, wat doet dat kostje? Ik denk 400, toch net? 400. Ik denk net dat je dat ervoor krijgt. Nou, je mag meer opbrengen. Ja? En jou ben ik wat de veilingmeester straks ook, hè? Ik begrepen. Ze broeken me overal voor. Ja. Wat mag je? Hè? Waar maar doordoen. Ja, maar je doet het nou een beetje saap, maar je vindt het hartstikke leuk natuurlijk. Nou, ik ben man van roering. Oké. Maar dan een beetje actie op de boerderij werden. Want Ja? als er geen actie is, dan maar actie werden. En ik hou van meisken. En je komt alle soorten meisken. Dat vind ik het allermooiste. En daarom organiseer je dit ik? Ja. En dat is altijd gezellig. En dan treft even die. Ja. En dan treft die en dan komt er komt een handeltje uit voort. Hè. Ik bedoel, je praat even met deze en dan kan in de winkel wel een handeltje worden. Hier Oh, ja. het kan letterlijk ja. gebeuren. Hè. Ja. Oh ja. Dit is ik vind het een hele mooie. Ja, ik denk dat het maar een 100 euro, dat je dan heel gelukkig bent. Nee, dat wordt hem net. Maar ze wil je er midden naar beide heen. Wat? Ze wil je er midden naar beide heen. Ze ben je net van een beetje. Nee. Oké. Ze wil er een beetje heen. Ja, Anders oké. komen ze niet. Nee, oké. Nou, dat weet ze een beetje. Wat heb je al je steen, Oele? Ja, jongen, dat varieert, hè. Ja. Ik bedoel maar, de man met de marktklapper. Ja. Ja, dat is kijk, voor het zelfbroekje. Ja, wat ze daarmee jongen komen, dat je er net bij. Ja, wat is dit voor ding dan? Dat is Sodom en Gomorra. Hier wordt al een liedje kant. Ja. Dat hint er net maar, man. Dit is nog wat voor de luie spiertjes, hè. Ja. Maar en hoe werkt het dan? Je praat een minimale prijs aan, maar de meesten? Dan zullen die mensen hier een hele drugsput opzetten voor €40. Ja, dus die willen minimaal 40 euro. Ja, dan begin je met €40. Dan zeg ik, wie bieder? Zijn er bieders? Ja, ja. En dan zeggen ze hier 50 of 60. Of geen bieders, hè? Dan zeg ik, ja, blijft. Ja. Ken ik, hè? Ja. Als je de mensen zo'n oersje dan denk je van, ja, zo'n de botspara. Dan denk ik, ja, wist het net zeker, hè? Nee. Want ik hou van gulle mensen. En vlotbieren. Juist. Dan is de roering, dan is het mooi. Nou, we zullen beleven. Nou, we maken het mee. Ja. Attention, attention. Beginnen we met een rode fiets. Een rood fietsje. Ik kan een fietsje hebben voor €50. 15, hij is niet gestolen. €30 moeten komen. Wie kan hem hebben? €35. Niet meer voor de 30. Mag ik je ook niet achterin? 35. €35 voor het fietsje. En verkocht. Bijna niet gebruikt. Ze zijn getest. €10 daarop. 2 kantje maïs en heggenskaart. €20. Wie kan hem hebben? Dat is wat asjes, Wie hè? 15? Ik ben wat een ronde mes en ik laat altijd wat zien, hè? Ik tel even een 3 toe, dan wil je niet eng. Hoe in de baas en wat is hij dat gebeurt? €50 de hele hap. Wie kan hem hebben? Even opletten. Doe maar even een rondje met de hele hap lang, want dat is helemaal mooi. €20 geboden vanaf deze kant. Verkocht. Wat is er mooi aan zo'n veiling? Ja, daar ben je €40 is goed. Een paar flesjes bier. Ja. En dan bieren de meesten steeds meer en meer. Oh ja. Ja, En hoe leidt er op je jongen? Hoe meer onzin dat je mooi thuis komt eigenlijk? ja. Bijvoorbeeld zo'n beeld. Had ik de laatste keer gehad. En je staat hier nog. En al wat radio. Ja. Had ik de vorige keer ook nog gehad. En die stiet hier dus ook nog. Ja, staat hier ook nog. Hoeveel? 40! We zitten op 45 hier, bij de les, bij de les. 50. We zitten hier op €45. En 50! 50 dagen geboden, 50 dagen geboden, 50 dagen geboden. Even opletten jongens, even met de les. 50 dagen, wie bent er 60? Daar dan, €60, grootmoeders tijd. 60 dagen, wie bent er 70? Even opletten. Hey, ik hek je al. Ja? Ja, 70 dagen nog één keer. Als je wacht je dag in je komst, dan maar even nou. ja. Ja.
Er zit nog volle meer geworden, hè? Ja, die gedanken en gezellig, nu jong nog hier, hè? Dat moet lukken. Ja, dat lukt al niet. Ja.